Beste kijker, we staan vandaag in Oostburg op de markt en vragen voorbijgangers en marktkraamhouders de stelling van de week die luidt: u weet al wat u gaat stemmen volgende week voor de gemeenteraad. Nee, ik weet nog niet waarop ik ga stemmen. Maar ik ga wel stemmen, maar ik moet nog even bekijken. Ja, ik ga denk ik ook wel stemmen, maar misschien 50 plus, maar dat weet ik nog niet. Of kan dat niet? Ja, dat kan ook, ja. En meneer, welke partijen twijfelt u nog over? Ja, misschien 50 plus ook. Misschien 50 plus. We zijn oudere mensen, dus dan moet men een beetje rekening mee houden. Nu welke partij dat een beetje voor ons spreekt. Voor ons opkomt en Ja, ja, vooral met die AOW en zo en dergelijke waar ze mee bezig zijn. En dat hopen we dan dat het goed komt. En u woont in de gemeente Sluis? Ja, Breskes. En wat vindt u belangrijk voor de verkiezingen? Wat moet verbeteren in de gemeente? Ja, daar hou ik me eigenlijk niet mee bezig. Nee, daar zijn we niet mee bezig. We hebben heel veel toerisme in Breskens en er wordt heel veel gebouwd. Ja, dat hou je toch niet tegen en dat geeft ook weer financiële voordelen. Dus ja, nee, voor ons geen probleem. Wij hebben ook helemaal geen problemen dus. Nee, we hebben elkaar. We leven rustig voor zo. Ja, dat weet ik inderdaad. Vanuit onze christelijke geloofsovertuiging staan wij eigenlijk altijd voor de SGP. Dus ook nu dit jaar weer. Maar de SGP doet toch helemaal niet mee? Nou, ik woon zelf in Biervliet, dus daar in de gemeente Terneuzen doet wel de SGP mee. In de gemeente Sluis inderdaad niet, maar ja, ik woon dus zelf in Biervliet en daar ga ik dan ook stemmen. En wat doet u dan in de gemeente Sluis? Gezellig een dagje naar de markt gaan. Woensdag is hier altijd markt en je kan mij hier bijna iedere week wel vinden. Het is altijd leuk met de kindjes en altijd gezellig. Dus u vindt de gemeente Sluis wel tof? Ja, zeker wel. Ja hoor. Jazeker, dat weet ik. En je wilt weten wat ik ga stemmen uiteraard. Oké, ik stem op Partij van de Arbeid. Dan bent u een trouwe kiezer, want er zijn veel kiezers weggelopen. Hoe komt het dat u zo trouw blijft aan uw PvdA? Oh, het is niet direct dat ik zo trouw ben aan de Partij van de Arbeid. En normaliter stem ik op D66. Die doen niet mee aan de gemeenteraad en de gemeente Sluis. Dus dan is voor mij het beste alternatief is de Partij van de Arbeid. Wat kan er nog beter in de gemeente? Wat kan er nog beter in de gemeente? Nou, ik denk dat het, overlaatst stond het ook in de krant, het gekibbeld bent in de gemeenteraad. Dat zo, dus ze zouden beter in plaats van continu te kibbelen, ook over bijvoorbeeld het tweede woninggebruik, et cetera. Gewoon eens naar de toekomst goed kijken en zorgen dat het hier gewoon gezamenlijk goed gaat. Ik weet het nog niet. Tussen welke partijen twijfelt u? Het wordt in ieder geval een lokale partij. En verder weet ik het nog niet. Wat kan er in de gemeente na de verkiezingen beter? Ik denk dat er qua verhuur wat beter kan. Wat minder particuliere verhuur voor vakantie. En wat meer woningen voor bewoners. Dat viel niet mee. Er waren weinig burgers bereid op de stelling te reageren of ze al weten wat ze gaan stemmen voor de gemeenteraad volgende week.